dat het belangrijk is dat er een gezamenlijke toekomstvisie wordt gemaakt voor het Koninkrijk der Nederlanden. En dat is geen unieke oproep, want ik begreep, daar was ik er zelf niet bij, maar ik heb gehoord dat oud-premier Balkende jullie eergisteren heeft opgeroepen tot een verbindende agenda en de noodzaak om samen te bouwen aan een common good. En ook hier wel in de zaal ook vandaag de heer Ernst Berlin dezelfde dag ook vertelde dat de verschillende eilanden volgens hem een idealen in het vizier zouden moeten nemen in het besef van verantwoordelijkheid voor volgende generaties. Ja, nou zou het leuk voor het debat zijn dat ik de tegenovergestelde mening kon, maar ik ben het eigenlijk gewoon helemaal daarmee eens. Ik wil die oproep graag herhalen. Want ook als VNG hebben wij een titel om deze oproep te doen. Werken vanuit lange termijn beleid is bij ons een pijler voor onze verenigingsvisie. En lange termijn denken in het beleid is belangrijk en daar zijn wat ons betreft 5 redenen voor. Ik loop ze even met u door. Allereerst kunnen we door lange termijn denken toekomstige kwesties identificeren en hierop anticiperen. Regeren is vooruitzien. En door na te denken over de consequenties van ontwikkelingen die ons allemaal aangaan, demografie, klimaatverandering of geopolitiek, kunnen we sneller in actie komen. En daarnaast denken wij dat door lange termijn denken ook doeltreffender beleid gemaakt worden. Succesvoller beleid. Door na te denken over de lange termijn en verschillende scenario's kunnen we beleid kiezen dat in meerdere scenario's goed doet. En een derde reden is dat de lange termijn denken in beleid ons in staat stelt middelen efficiënter en doelmatiger in te zetten als we rekening houden met de mogelijke kosten en baten op lange termijn. Een vierde reden, lange termijn blik biedt de mogelijkheid om ambitieuze doelen te stellen die niet direct haalbaar zijn, maar waar we wel met elkaar naartoe kunnen zijn. Dan worden we geen speelbal, maar weten we waar we naartoe kunnen. En tenslotte, in het verlengde daarvan, helpt lange termijn denken om ons los te komen van onze sterke gerichtheid op het heden. Het maakt ons opener als we ons voorstellen dat de toekomst er niet per se, of eigenlijk waarschijnlijk helemaal niet zo uitziet als het heden, maar dat we wel een gezamenlijk beeld hebben waar we naartoe gaan. Als VNG'er zie ik dus voldoende redenen om in beleid na te denken over het belang van de lange termijn en een samenhangende toekomstvisie voor ons koninkrijk. Maar tegelijkertijd constateren we al een aantal jaar dat de landelijke politiek moeite heeft om tot zo'n verhaal te komen. Laat staan dat ze er voldoende in slagen om samenhangende keuzes te maken voor Nederland en ons koninkrijk. En toen dachten wij, eigenlijk meer uit irritatie, dan doen we het zelf wel. En daar hebben wij als VNG samen met de Argumentenfabriek in 2022 het initiatief toegenomen om een Denktank Nederland 2040 te starten. En die Denktank Nederland 2040 is een groep van bijna 30 experts uit allerlei gebieden van de samenleving die de hand in geslagen heeft om een plan te maken voor de toekomst. Van heel Europees Nederland. Een plan waarin keuzes worden gemaakt voor lange termijn en waarin realistische oplossingen worden voorgesteld. En wij denken dat dat